Vandaag zijn we te gast bij Joekskapel Wiezoervals uit Heidse. Welkom bij mijn club. Kunt verder tellen, je speelt dit heel goed te tellen. De bas kunt nu eventueel te laat op 2. Wat is Wiezoervals voor een club? Een enorme eigenwijze club met een uitgesproken mening persoonlijk allemaal, maar ondanks alle verschillende karakters hebben ze toch een gigantische sociale binding met elkaar. En nu heb ik altijd gedacht... Het is een voor de muziek te maken. Ja, nu heb ik altijd gedacht dat een Joekskapel, dat dit gewoon voor de Joeks doen en dat dat nergens op liegt. Ja. Maar dat is niet zo? Dat ligt eraan met wat voor oren dat loesters. Ze hebben Joeks, maar ze moeten een beetje in het gereel gooien weer. Want nu moet ik heel even de baas spelen, daar ben ik heel trots op. Anderzijds, als dat niet gebeurt, dan is het ook één wilde bende. Dan hebben ze natuurlijk allemaal één uitgesproken mening over allerlei ook muzikale zaken. Maar ik vind het heel prettig dat ze altijd accepteren wat ik van mening heb. En hoeveel verschillende instrumenten zitten er eigenlijk in de kapel? 16. Nee, dat moet er eigenlijk minder zijn. Maar in deze club zullen we zeggen een stuk of 5, 6. Trombone, tuba, trompet, cornet, een saxofoon, de bas, slagwerk, kleine trom. Bino een drumstel met de financiering blijft nog een beetje uit. De bekken, de deksels, een beatring hebben we erbij en een paar klapperen in die kunstgebitten. Dat is allemaal het instrumentarium? Allemaal inclusief de gebitten en brusjes. Gewoon brusjes soms, maar brusjes dat is ook een probleem. En normaal zou ik zeggen, Joekskapel is alleen met vasteloving, maar dat doet je treedt je ook op andere evenementen? Ja, er werd op in Remunje, op weet je, de munt, de kiosk of weet je, denk toch, ja. Op Hamstroot, op diverse plaatsen openingen van Gamma. Als er is gevraagd werden, en dat we moeten vaak genoeg afzeggen om inderdaad dat het moet wel voor de Joeks blijven en niet een verplichting werden. En elke donderdagavond repeteren? Uiteraard. Met of zonder volledige bezetting, maar het gaat altijd door. Weer of geen weer? Weer of geen weer, het gaat gewoon door altijd en dat werd ook gewaardeerd. De meesten die zijn er gewoon. Er moesten altijd iets in zeggen, een aantal, en sommigen maken dat ook waar.
Wat betekent Wiesua-Vals voor dich? Wiesua-Vals voor mij betekent in eerste instantie 24 jaar carnaval vieren, vastenavond vieren. Maar daarboven betekent het nog 24 jaar iedere donderdagavond gezellig samen met de mannen muziek maken. En uiteraard na muziek maken, gezellig in de buffet blijven zitten en dan een putje bier drinken. En dan de toestand in de wereld bespreken. En dat is zeer belangrijk. En hoe lang is dat al die club? Dat is mijn club vanaf het begin af aan, 24 jaar. Ik was een van de eerste die er nog erbij waren. En samen hebben we toch 24 jaar lang volgehouden. En 25 jaar dit instrument, welk instrument? Nou, ik heb in de eerste instantie eerst een depetrom gehad, maar dat maakte te veel kabaal in deze Joekskapel. Daarna moest ik noten leren lezen, had ik geen tijd voor en ook geen zin. En toen heb ik met die deksel gekozen en dat geeft me goed af. We hadden het ritme houden, hè? Ritme houden, nou, dat hebben ze zelf misschien gehuurd. Het ritme wordt uitstekend gehouden en als het dat niet dan, de dirigent staat daar en die wijst me wel terecht. En 24 jaar bestaan van Joekskapel Wiesua-Vals, hoe lang gaat je nog door? Ik denk dat we doorgaan tof om elkaar begrafenissen gaan spelen. En de stadsgebeurders, daar moeten we echt met stoppen. Maar ik denk dat deze gezellige club op de donderdagavond zeer zeker nog lang door zal gaan. 1, 2, 3, 4. Verslaafd aan muziek of verslaafd aan Wiesua-Vals? En allebei. Ja, zeker. Die speel nu al 45 jaar. En ik ben een leven heb ik de opleiding gehad en ik heb daarna in Cerami gespeeld en ik woonde 20 jaar in Heidse. En welk instrument bespeelt je? Dat is een tuba. En is dat nu, want ik zie wel een paar zweetdruppeltjes, dus dat is behoorlijk inspanning. Dat moet veel hoog erin, ja. En zeker op het moment dat we echt een gas geven zijn dat er veel geluid op moet komen. Ja, dan kost het wel even energie. En hoe steeds repeteren natuurlijk met een optreden. Wat is de kick van een optreden? Het publiek, dat het goed gaat. Als het echt goed klinkt, dat de rillingen over de rug lopen. Dat is super. En ook het gevoel dat Wiesua-Vals is het van zichzelf, die club? Ja, absoluut, zomaar meer. Ja. En dat moet zo blijven? Dat moet zeker zo blijven, ja. Ik durf het bijna niet te vragen, maar zou je een keer met mogen doen? Wat voor een ja, ik vind iedereen is welkom, maar in principe moeten ze daar eerst over stemmen. Er is een reglement over opgesteld. En daar komt eerst een lichamelijke keuring en een geestelijke keuring. Dat hebben we al een beetje gezien, dus een beetje twijfelachtig. Ja, maar dit zachten ze, dat is een nieuw instrument, zachten ze mij. En dat binnen alles alleen. Ik hoef niks te doen. Sound of nature, dat is een natuurtonen die erin zitten. Ja. Ik ga erbij zitten. Ja, welkom. Dat zie je wel even in de beeld.
Dit wordt opgenomen. Eén is op. Ja, absoluut. Ja, let op. Dat is toch moeilijk. Ja, lastig, ja echt. Ritme spelen. Ba ba ba. Da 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 da. Steeds al niet. Ja, dat hoor je. Notenschrift, u kent het lezen? Zonder bril kan ik het niet lezen. Dus dat hebben ze ook wat verkeerd, dus. Ja, maar ik kreeg het gooien. My way. Dichtspeels? Trompet. Trompet. Al lang? 24 jaar nu. Zolang is de kapel besteed. En wie zo valt heeft ook een speciaal plekje in die hart? Ja, ik ben een van de medeoprichters. Dus als ik... ze brengen me naar het graaf, hebben ze gezegd. Laat me niet boete staan. Ze spelen Highland Cathedrals. Als ik er niet meer ben, ja. Dus, Daar ben je blij met? Ja, ja, ik ben er blij met. Want misschien stond ik dan weer recht. Is die passie voor het muziek maken, ja, wie zo valt, is dat dan een speciaal plekje? Een speciaal club? Mijn broer speelde in een orkest, mijn vader speelde in een orkest. Ik heb op de Mulo een banjo-orkest gespeeld. Dus, en ook nog een tietje gitaar gespeeld, dus het zit er wel in van toezoet. En wie zo valt, heeft toch wel een speciaal clubgevoel? Ja, op donderdagavond komt er niks tussen, alleen Biesovals, ja. Kan er gebeuren wat wilt, wie zo valt, gaat altijd voor. Nou, kan er gebeuren wat wilt, dat zal ik niet zeggen, maar als je het wilt, dan kan het gebeuren. Oké. Ja. En nu weer opletten? Nu weer opletten, oké. Muzikanten kennen twee dingen tegelijk, hè? Al jaren. Is dat niet moeilijk? Nou, ik ben ook geen drummer eigenlijk. Van origine speel ik gitaren. Oh. En waarom dan nu achter de drum? Ik moet wat doen, ik wil dus geen gitaar. Ik moest wat doen, hè. Maar wat duidt wie zo vals met ik? Vanaf de eerste dag. Ja. Heel leuk. Nou, weer donderdagavond is een uitdaging. Ik kom nu net van een receptie af. Oh. Ik ben er altijd. En is dat gewoon de club aan zich, de mensen? Wauw. Heel leuke club. Kriebel in de boek. We hebben regelmatig commentaar op de hanger, maar het is heel fantastisch wie dat onderheen gaat. We kunnen alles van elkaar leren. En je hoort je muzikaal in evenwicht? Jawel. Er zijn hele goede bij, en ook mindere, maar dat is niet zo'n probleem. Wat zijn dit, geheugenstuntjes? Nee, dat is het repertoire. Oh. En ik mocht er trots op zijn
Dat stel ik meestal zelf samen. En nog trots op wie zo valt? Jawel, jawel, jawel. Ja, heel geweldig, echt waar.